Vandaag het is wat. Uiltjes zoeken, spitsen en tutus. Het kan veel beter. Maar nu eerst poes je mouw. Voor de meeste mensen is de zomer lekker ontspannen. De vakantie staat voor de deur en het zonnetje schijnt. Maar voor de dierenasiels in onze regio is het extra aanpoten in deze periode, want er worden meer dieren gedumpt dan in de rest van het jaar. En daarom zet het dierenasiel in Juliaantje in Rijswijk op de langste avond van het jaar de deuren open voor het publiek. Kater Midou zit al 13 maanden in het asiel en is het zat. Hij wil een nieuw huisje. Daarom krijgt hij van medewerkster Nathalie een mooie strik om, zodat hij extra opvalt. Dit is een kater van 7 jaar. En hij is hartstikke lief en eigenwijs. En ja, hij houdt graag van aandacht. Maar is het ook af en toe wel gewoon zat. Midou is op zoek naar een tuintje of een groot dakterras. En wil graag alleen geplaatst worden, omdat hij niet zo van andere katten en honden houdt. Maar wat vinden de bezoekers van Midou? Oh ja, hij heeft wel plaats, die weet. Hi, kom je even kijken? Ja. Hij zit heel statig ook, zie je? Ja. Hey Titty. Hey Titty. Ja, hij is wel mooi. Hij is wel leuk. Ja. Mijn vorige kat had ook blaas voor blazen dieet. Dus je hebt al enige ervaring? Ja. Ja, gewoon als hij dat voor heeft, dan heeft hij eigenlijk nergens meer last van. Niet dat hij zeker naar buiten moet of iets. Hey Poesie. Ik ben wel een kattenmeisje. Oh, hij is wel heel lief. Wat ben je doen? Hij past denk ik niet bij mijn andere 5 katten thuis. Er zitten een paar tijgers tussen, die vreten hem misschien op. En dat is, deze is denk 3 keer zo groot als mijn kater. Dus als die boos wordt, dan doet mijn kater niks meer. Maar mijn kat is net overleden, 20 jaar. Toen is het 20 jaar bijna geworden. Dus die hebben we net in laten slapen. Dus wij zijn nog niet aan een nieuwe kat. Hoe leuk ik hem ook vind. Maar stel, Midou zit hier over 2 maanden nog. Komt u dan terug? Nou, daar gaat toch wel heel hard over denken. Dat is wel erg leuk. Hé, hey, meisjes, wat zitten jullie bij die andere kat? Midou wil dolgraag bij jullie wonen. Het is vandaag helaas niet gelukt om hem te plaatsen. Maar Midou zoekt graag een huisje. En het is een hele lieve kat. Oh. Bij deze heeft u een tuintje en houdt u van katten. Kom gerust een kijkje nemen, want hij wil graag een huisje. En natuurlijk willen alle andere dieren in het asiel ook graag een huisje. Uilenliefhebber Martin en zijn assistent Rogier gaan vandaag de nestkasten van de kerkuil inspecteren. Bij boerderij Duivenvoorde wordt vol verwachting naar ze uitgekeken. Ja, ik vind het wel spannend of de uilen er nog in zitten of dat ze al uitgevlogen zijn. Of, ja, dat zijn allemaal dingen die kunnen we nu niet zien. Dus dat kunnen we alleen maar zien als we de kast openmaken wat er nog in zit. Dat is altijd weer spannend. Als je zo op pad bent en je komt weer zo'n nestkast tegen die bezet is, ja, dan krijg je een beetje last van adrenaline, geloof ik, hè. Maar in ieder geval een heel prettig gevoel. De werkgroep controleert 1 keer per jaar de verschillende nestkasten in de regio en ringt dan de nieuwe kerkuilen. De nestkast van deze boerderij werd de afgelopen 4 jaar gebruikt door kerkuilstelletjes. De vraag is of er ook nu wat in zit. Omdat de kerkuil niet zo vaak meer voorkomt in onze regio, is dat even spannend. Helaas moet ik u mededelen dat er niets in zit. Hij is leeg. Hij is leeg. Het is natuurlijk gewoon een tegenvaller. We zitten in een land met veel auto's en veel wegen. En daar sneuvelen echt heel veel kerkuilen. Behalve het verkeer is ook de omgeving een probleem voor de kerkuil. Die leeft graag in rommelschuren, hooibergen en torens. En daar hebben we tegenwoordig een groot gebrek aan. Als het goed is, hebben we bij Gerard meer succes. Ja, het is weer een ander vrouwtje dus.
Het is een onbekende voor de werkgroep, dus ze gaat vandaag geringd worden. En daar heeft ze echt zin in. Ja, het ging even mis. Ze maakte een kleine schijnbeweging en toen had ze mij te pakken. Dus je moet uitkijken bij deze. Ja, ik zeg u dat ze wat grijperig is. Maar ze wordt geringd voor het bestwil van de kerkuil. Ze heet nu tegenwoordig Rogier, wat is het nummer? 5457261. 5457261, niet de leukste naam, maar boer Gerard weet raad. Noem je Sonja? Ja. Ja, Sonja. En Sonja heeft ook een aantrekkelijke zoon. Dat gaan we niet, dat gaan we dus niet ringen. Dan komen we wel als ze helemaal volledig in de veren zitten terug. Dat is ook veel leuker om te zien trouwens, maar... Hij is nog niet om door een ringetje te halen, maar dat gaat helemaal goed komen. Over een dag of 30 of zo, dan komen we wel weer terug en dan gaan we ze echt ringen. Ondertussen blijft Sonja hopelijk goed op ze passen. Vraag je, wie is uw held? Ik weet het zelf niet. Misschien mijn broer. Straks de straatreacties op deze stelling in Zeg het maar. Welk meisje van 5 droomt er nou niet van? Dans op spitsen met een mooie tutu op weg naar een grote carrière. Als ik groot ben, wil ik ballerina worden. Ja? Tik, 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 sluit. Maar voor juf Joke was het van jongs af aan duidelijk wat haar bestemming was in de balletwereld. Joke van der Kraan, ik heb altijd les willen geven. Nou, dat is... Joke van der Kraan in hart en nieren, want ik heb altijd les willen geven. Trippelen. Op de plaats. Op je teentjes. Jullie alleen. Triple maai. Triple, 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 triple. Nee, ik heb nooit balletdanseres willen worden, omdat ik gewoon te nerveus was om danseres te zijn. Ik vind docentschap gewoon veel leuker. Kleine pasjes. Lucie. Komt-ie. En dus direct na het afronden van haar studie aan de Dansacademie begon Joke in 1971 haar eigen balletschool. Dit is het programma van mijn eerste voorstelling. Toen stonden nog de Beatles op haar programma. Toen was het India. Ik was zelf ook een oude hippie. Ik ben nog een oude hippie. Op de piano nog een oude hippie. Ariana, al 30 jaar samen met Joke. En pirouette. Pirouette. Aanstaande zondag vieren ze dat de balletschool al 40 jaar bestaat. En dus wordt hij hard getraind met de kids voor de jubileumvoorstelling. En mooi blijven dansen, denk aan de regendruppeltjes. En het is een heerlijk beroep, want het is een heel blij beroep, hè? De kinderen zijn altijd blij, want als ze het niet leuk vinden, gaan ze eraf. Joke geeft les alleen aan kinderen, maar ze worden hier behandeld als echte volwassenen. Het kan veel beter. Ten eerste vond ik de rij ontzettend slordig. En jullie dansen, dat was helemaal niet mooi. Sommigen die gingen zelfs met elkaar praten. Ik hoop niet dat jullie dat op 26 juni zo doen. Want dan ga ik echt huilen. Soms is ze lief, maar soms is ze best wel streng. Ik ben echt streng, ja, af en toe. Maar voor een voorstelling moet het ook wel mooi zijn. Maar ze zijn 5. Ze zijn 4 zelfs. Ja, maar toch? Ik haal eruit wat er uit te halen is, gewoon. Beter, veel beter. En tussen alle wannabe ballerina's heeft Joke misschien haar opvolger gevonden. Opletten, Meerte. Want Meerte, wat wil je later worden als je groot bent? Balletje vrouw. Balletje vrouw? Ja. Morgen is het Landelijke Veteranendag. Wie is uw held? Zeg het maar. Mijn held? Jeetje. Wie de held is. Ik zal niet weten wie het is. Heb jij een held? Ik heb er niet echt eentje eigenlijk. Vind je vriendin? Ja, nou ja. Best wel, ja. We zijn net getrouwd, hoor. Ja. We zijn net getrouwd en nu gaan we op huwelijksreis. Oh. Nog niet vandaag uitzenden, hè, want de familie die krijgt de kaart nog. Ik weet het zelf niet. Misschien mijn broer. Die weet het nog niet. Nee.
Daarom voelen we ons nu een beetje betrapt. Jullie zijn... Oh, en wanneer zijn jullie dan getrouwd? Een half uurtje geleden ongeveer. Hij doet schilderijen ophangen voor me. Ja. Maar waarom wilden jullie niet iedereen erbij dan? Dat vonden we leuker zo. Gewoon even stiekem trouwen en dan, en dan een paar weken ervandoor. En dan sturen we zijn op huwelijksreis, ja. Dus dat gaan we nu doen. Laat er eens zien. Kijk. Ik zou het zo niet weten zo ineens. Dat was hem dan weer. Ook wat? Stuur een mail naar tiswat@omroepwest.nl. Tot slot nog de mop van vandaag en ik zeg tot maandag. Een scheidsrechter is zijn kaarten vergeten. Dan vraagt hij aan de coach, heeft u kaarten voor me? Dan zegt hij, nee, maar als het rood is laat je je tanden zien. Als het rood is laat je je tong zien. En als het geel is laat je tanden zien. Leuk.